Shout out to Super Excellent, Punch of the Bells, Next Gen, finale event, we hebben een dope event voor je man. Librano, what's up? Mr. Librano, abonneer op ons kanaal, volg ons op social media. Yes sir, rap maar aan mijn rechterkant, stel eens op voor man. Hey, what up, you weet wie dit is, weet hemzelf. Antoine de Kom verhaal, ik had jullie gezegd, die album zit op 80%, we kunnen hem anytime releasen. Shoutout aan Kama, ik heb ook een single met hem, die komt ook binnenkort uit. Yo, hou alles in de gaten, yo. Battle rap shit, die leeft eeuwig. Punch out battle, we leven eeuwig. Let's go, nigga. Zo, de vrouw beleefd kan zelfs al voor. En laat je horen voor die laatste event, hoor. Eerste ronde op jou man, geef nog één keer een beetje liefde en we gaan knallen man, let's go. Yeah. Let's go. Benna is seksueel gefrustreerd. Hold it down! Benna is seksueel gefrustreerd. Dat is de kerels grootste ziekte. Op zijn Facebook zie je alleen maar vrouwen van alle soorten afkomsten met veel te grote tieten. Je rapt alleen over wiepen en zelfs dat doe je nauwelijks goed. Ik ga je niet de handen schudden. Ik kan je niet vertrouwen, broer. Benna lakt zelfs zijn nagels voor het rukken, zodat het lijkt alsof een vrouw het doet. Ja, en dan gaat je vrouwtje bij je weg door je kutgedrag. Toen zijn ex bij hem weg was, ging er een hele druk van eraf. Hij gaat zelfs vreemd op zijn eigen land op weer een lustige dag. Want Benna komt uit Suriname, maar hij rukt in het Frans. Oui, oui. Dus als jij chicks wilt naaien, moet je toch echt even wat rustiger doen. Want ik denk dat je ze allemaal hoofdpijn geeft. Zelfs als hij een sekslijn belt, krijgt hij te horen dat ze hoofdpijn heeft. Je leeft in een bubbel, gozer, dus wat lach je? Want dan snap je toch wel dat je alleen chicks plopt in je bubbel, dat is champagne. Er is geen eekhoorn die knabbelt aan je kastanje. Als jij een chick balt, word je boos en dat hoor je van een afstandje. Bitch, hij wordt slap van je. Maar dan zit zij aan de kant en dan zegt ze na de hand, leg het geld maar op een nachtkastje. Eerste ronde bijna, let's go! Zal ik jullie waylight geven of... Waylight! Waylight! Nee, wacht. Zet de waylight even weg dan. Let's go! Luister, Dave! Iedereen weet dat jij een bitch bent! Ik ken mensen die jou begraven onder shit! En een lading van Chris met sneeft. Damn. Die nigga stinkt. En ik rismack je bitch ass tot je neerdaalt op aarde. Hoofdrol in de sneeuw over je wordt gekild en gelinched. En hang heel je performance op aan baas alsof je links bent. Stupid nigga. Niks meer dan een groepie nigga. Swallenaar, waar is je moeder, nigga? Hey, ik ben met de trein! Heb mijn cash tijd! Roepies, nigga. Dave, hier heb je een cookie of zo, nigga. Way is back, next level, way up. Way heffer, dope met de bars, zien jullie niet hoe heavy way drukt? Jouw moeder is zo wit en dik, ze lijkt op steenpuffed. Je bent de mama's kindje. Ga toch het huis zijn zodat ik haar droom kan vervullen. Dat is haar penetreren. Nu ik haar zo hard met mijn nigger dik. Nu wil ze naar Afrika immigreren. Ex, what up legend? Even een vraagje. Who's this nigger? Useless nigger. Shit, jij kan niet moeilijk spitten. Shit, je moeder wilde gewoon 100.000 goede niggers in haar kut. Want dat vond ze moeilijk klinken. Ze is uitgewoond, ging zonder moeite, inder? Huh? Gun tegen je chest. Ben altijd blij met het resultaat, is een korte dood. Hé, hey, je grond is snel af. Shoe Randy Martina met een korte loop. Ik fuck met jullie, maar laat Dave overhoop. Mijn bitch is strap on, dus als jij draait, komt de kogelstoot. Precies hoe je moeder voelde, hoe die Afrikaanse stamper in haar kutje schoof. En dan weer mij verder. Ik ben gek, G. En mijn techniek is echt ziek als een virus. Kom ik Dave en de. We've got a bell. Tweede ronde, Dave, let's get it, man. Hold it down, let's go.
Bro, je moet me eerst echt een slokje uit die fles geven. Wat dan, bro? Ja, maar Mel die is nog droger dan zijn seksleven. Benna heeft zijn eigen lief. Ik verbaas me nog steeds dat iemand aan jouw lief wil deelnemen. De enige mensen die daar komen kijken, zijn de deelnemers. En Dani is het aan het maken met zijn concept. Maar jij bakt er echt gewoon geen reet van. Hoe kan je dan ook een league opstarten als je zelf niet eens met het niveau mee kan? Je bent inmiddels al bejaard en dan moet ik je gaan vertellen hoe het werkt in het leven en je op gaan voelen. Je had mijn vader kunnen zijn, maar je neukt de schoolenaars moeder. Hoe kan je zo vaak naar de sportschool gaan? En in de ring nog zo heftig zijn. Jij bent niet alleen een proteïne. Jij moet even kleur bekennen. Maar hij gebruikt geen cocaïne. Hij vindt alleen de geur zo lekker. Dus ik snap dat je zo raar doet, maar zo verdien je geen stuiver. Soms is hij zo in de war dat hij cocaïne gaat drinken en proteïne gaat snuiven. En dat vind je zo gek, want jij draait letterlijk alles om. Als jij zegt mijn bars waren hard, waren ze eigenlijk fucking slecht. Als jij duidelijk hebt verloren, denk jij dat je gewonnen hebt. Ik zeg je, jij moet stoppen met drugskut. Als Wenna zegt dat hij lekker ruikt, denken wij, goh, wat een kutlucht. Hij maakt zelfs van het blijf van mijn lijfhuis een kom in mijn kuthut. Ze kennen me van way back. Dus wat je net zei over mij, boy, dat klopt niet, jochie. Plus de shit is way back. Jij bent way back. Fuck niet met mij, kleine jochie. Iedereen weet dat ik vandaag way zet. Huh? Dus ik deed onderzoek naar Dave. Wilde mij bellen op het 010 platform. Dat is de codenaam. Zo gezegd, zo gedaan. Fuck Dave, dat is een jodenaam. David zal nooit een ster zijn, dus geef me op de douche, want ik raak iets, ja. Neem gas terug, je wordt vandaag veroverd als door de nazi's. Huh? Wacht even, jij bent anders dan de Zwollenaar. Je bent wat ouder. Toch breng je die rode punt op je hoofd als David de Boskabouter. Ja. Het is mijn tijd, nu ben ik aan. Jij Mogol, weet je van een leek. Huh? Ik ben een leider, Genghis Khan. Het is absurd dat jij als een nerd doet. Wat is gebeurd? Ik verscheur en pleur je voor de deur. Je lijkt op een nederige surfdoet die obscure dingen met zijn slurf doet. Je bent een sukkel, Dave. Jouw schaatje heeft geen dubbel D. Hoop niet dat je 45 gram truffels neemt. Huh? Jij bent de witte Tata Boy die zich bezighoudt met rap. Ik ben baanbrekend, ben aanwezig. Laat je witte chick mijn worst met kaas eten. Huh? Fuck Netflix, ik breek de chill. Zij houdt van de way alsof zij een baby wil. Je nog een roepje, bitch? Je gebruikt het tegen Aholo het geluid van je bitch. Toen je daarna weer ging rappen, hoorde ik het geluid van een bitch. Zuig aan mijn pik, jochie. Buig dan eens leek. Ik kan het niet alleen. Je schuilt achter chicks. Daarom way oh way. Dit is way oh way. Ik ben juist met de clip. Heb je de broek aan in huis, nigga? Dan zit daar in een luier van shit. Derde ronde, let's go! Waarom doe je altijd zo agressief? Kan je in de ochtend nog maar het handje de bus halen? Heeft iemand een stofzuiger bij zich, dan kan hij het zand uit zijn kut halen. Jij hebt bouwkunde gestudeerd op het HBO. Maar als je net zo goed kan rappen als dat je kan bouwen, gozer, dan wil ik liever niet in jouw gebouwen komen. Je maakt Benna alleen stil mee als hij naar een feest gaat. Omdat hij voor vrouwen geen skills heeft en alleen staat. Dus Benna maakt niet veel mee als hij meegaat. De enige décolleté die hij ziet is de bilspleet van zijn collega's. En jij ging van, ik ga de verantwoordelijkheid van twee kids aan, maar zonder kinderen in de ring staan. Jammer dat je bouwkunde hebt gestudeerd, maar het leven de plank zo volledig mislaat. Ze zijn naar een tehuis, omdat er voor hun thuis dan geen leven was. Maar je ging niet strijden, hebt niet gevochten. Kennen jullie dat gevoel? Dat je een tientje in je zak vindt die al lang vergeten was? Ja, naar de vijfers met zijn dochters. Waarom willen jullie het begin dan leven?
Kids. Waarom zou ik niet over zijn kinderen mogen beginnen als hij ook over iedereen zijn moeder redt? Dus ik wil wel meer over ze zeggen, maar minder sowieso niet. Want ik denk niet dat je mijn moeder kent, maar je kinderen dus ook niet. Hey, je bent niet gekleurd. En je moeder? Ik neuk je mama in een rammelspel. Ik ben de dief, dus ik spies die kut. En ze weten niet wie die dader is, want ik... Biba kut. Hey, jij heet Davy Kooi. Ik ben geen Zwarte Piet, maar weet dat ik met Davy strooi. Juist, je kan niet leuk rappen, word zijn shady nooit. Elke bar die scoort, dat kan niet voor. Daarom is Davy prooi. Jij mag schaaf, je kastreem. Ik maak van Daven ooi. Zelfs zijn eigen mama vindt Davy mooi. Ik ben op Davy boy. Slingerworp, als ik Davy gooi. Ik mag van Dave de isoleercel. Fuck deze nigger, man. Yo. Want ik ben de enige in de league die echt om de culture geeft. En dat niet alleen in Just This League. Jij bent de nieuwe nigger in de game die het niveau verlaagt. Je bent Just This Week. Geen toevoeging. This is my house, waar is mijn pleegvergoeding? Fucking clown. Dank je. Wees. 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 W